Por agora, ao nosso rato para nos volver shift, dus centro zal als ik al volg. Pero toch, bom bem iedereen, dank je persoon que está presente. Está uma trajetória toch basta lá o que nós estamos bezig com ele. Nós chamamos aqui Town Hall Meeting, para motivo o último conversatório que nós estamos tendo, o da 20 de novembro 2023, Dia Internacional de Mulher. Também nós tocamos o tema também de passado de esclavitud e sua consequência, né? E esse aí também põe nós dia mais arriba linha alerta para ver aqui que nós está assim, nós com informação ou encontro com nossa bigune. Mirando também o tópico último tocante de posição de Aruba dentro contra a de comemoração de esclavitud. Opvolging, de initiatiefgerichte orgaan van het Koninkrijk, de uitoefening van de koninklijke en de wetgevende macht in aangelegenheden van het Koninkrijk worden voor zijn statuut hierin niet voorzien, geregeld in de grondwet voor het Koninkrijk. Deze zin is heel belangrijk. Op de voet van door het Koninkrijk aangegane internationale overeenkomsten kunnen Aruba, Curaçao en Maarten desgewenst als lid tot volkenrechtelijke organisaties toetreden. Daarbij komt dat een volkenrechtelijke organisatie. De artículo aqui da es un bloquea van nos tuviera miembro de CARICOM sobre esta comunidad op de voet van door het Koninkrijk aangegane internationale overeenkomsten. Koninkrijk, nos no tienen Koninkrijk regering. Koninkrijk, daar voor de handelen. Christian Bruce. And the South African is Steve Biko. Steve Biko said, the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. With that being said, anyone, feel free, call him in, and we'll go.